Klopt dat? Nou ja, we doen altijd een spelletje en, waarin we van telefoon wisselen en elkaars foto's checken. Schattig. Hebben we niks aan. Hey. Hey. Heb jij nog leuke vakantiekietjes? Vakantiekietjes? Tegen de baas kun je nee zeggen. Zo. Dat was maar een grapje, hè? Oké. Nou, ik vond het wel vermakelijk. Ja, iedereen voelde het ook aankomen. Lieke zei niet voor niets dat er binnen een paar minuten een YouTube-waardig iets zou gaan gebeuren in het toilet. Je dat ik homo ben. Nou, dat zal in ieder geval compleet de theorie van mijn vader onderstrepen. Dat alleen meisjes en homo's in therapie gaan. Nou, dan zou ik wel homo zijn. Toch? Maar daar hoef jij je geen zorgen over te maken. Oké, mooi, want ik heb hier straks een date. Ja, nee, dat weet ik. Nou, dat lijkt me sterk, want ik weet zelf van niks. En daarvoor heb ik hulp nodig. Ja, nee, nou die heb je, want... Als die meid hier zo binnenkomt, hè, en het is echt maar zo'n baan, baan, baan waar, dan moet jij naar mijn tafel sturen. Maar als jij denkt, dan moet je gewoon zeggen dat jullie gaan sluiten. Bam, bam, bam. Ja? Ja? Ik heb echt zin om vanavond gewoon iemand helemaal uit elkaar te trekken. Oh, nee. Nee, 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 nee. Meen je dat nou? Ja. Hoe dan? Huh? Nou, doe even normaal. Doe normaal? Doe jij even normaal met je bam, bam, bam. En wij gaan sluiten. Nou, je zei net nog dat jullie gewoon open bleven, hoor. De eerste stap is gemaakt. Misschien dat ik het zelf allemaal nog wel trek, maar... Misschien putten ze wel kracht uit. Uit ellende. Misschien vinden ze het fijn om je te helpen. Ik verzie hun hele bestaan. Geef ze het aan. Joehoe! Pascalletje, je had al een uur geleden op de set moeten staan.